directeur van de Capriles Kliniek uitleg geeft. Het gaat om Henk Kamsteeg, die heeft een brief gestuurd aan minister Javier Silvania van Gezondheid, Milieu en Natuur over dienstbrief met vragen over de sluiting van een van de onderdelen van de Capriles Kliniek. Het gaat om Mio Manyang. Dat is een kliniek dat is een onderdeel waar drugsverslaafden en ex-drugsverslaafden worden behandeld. Volgens de minister had hij op de hoogte moeten worden gesteld van de sluiting daarvan. Maar Kamsteeg legt uit, het heeft te maken met reorganisatie, efficiëntie. Er waren 8 patiënten die werden begeleid. 6 daarvan zijn naar 1 afdeling en ook die andere 2 zijn onder het dak gekomen. Dus het heeft niks te maken met sluiting van iets waarvoor geen hulp meer is. De mensen komen niet op straat te staan. Dus daarmee heeft hij uitleg gegeven aan de situatie. En volgens minister Silvania op zijn Facebookpagina is daarmee de case closed, de zaak gesloten en is er duidelijkheid gekomen.